John van Schip, zondag een hele goede wedstrijd gespeeld, helaas de punten niet gekregen. Wat is nou het belangrijkste wat jullie mee hebben genomen uit die wedstrijd? Nou ja, dat we in ieder geval hebben laten zien dat we een hele goede wedstrijd hebben gespeeld. En goed, dat is geweest. Er is genoeg over gesproken. We hebben heel veel goodwill meegecreëerd. En ik denk dat je dat moet meenemen naar de volgende wedstrijd. Totaal andere wedstrijd, uitwedstrijd. Heerenveen die ook weer anders speelt als PSV. En die ook van een goede overwinning terugkomen vanuit Enschede. Dus het wordt een hele andere wedstrijd. We hebben heel goed gespeeld en we gaven hele weinig kansen weg. En zo moeten we morgen ook spelen. Alleen we moeten ook een paar doelpunten maken. Natuurlijk om die wedstrijd te winnen. Dus ja, we moeten gewoon hetzelfde blijven doen en doelpunten maken. Ik denk dat Heerenveen thuis ook altijd wil voetballen. Veel op de aanval. Ook hoog druk normaal gesproken zetten. Ja, goed, wij moeten daar weer op anticiperen en een antwoord op hebben. En dat is altijd maar de vraag in hoeverre dat gaat lukken. Maar, en daarnaast moeten wij gewoon ook weer proberen om ons eigen spel te spelen. Ja, is dat het antwoord op het spel van SC Heerenveen, het eigen spel spelen? Dat is altijd het antwoord. Om zoveel mogelijk datgene te doen waar je de hele week mee bezig bent. Maar je bent afhankelijk van de tegenstander en hoe zij spelen en hoe sterk zij zijn. Het is een schaakspel altijd. Hè. Kunnen wij ons hun willen opdwingen of andersom? En hopelijk kunnen wij zoveel mogelijk de bal hebben en ons spel spelen. Is dat niet zo, ja, dan zullen we weer moeten laten zien dat we ook verdedigend goed staan en ons mannetje staan. En als een team zeg maar ook door periodes heen komen waarin je misschien moeilijk kan krijgen. Nou, dat zijn altijd dingen die in een wedstrijd kunnen gebeuren. Het is niet altijd dat je 90 minuten lang op een bepaalde manier speelt. Soms dicteer je veel en de andere keer moet je ook wel eens verdedigen. Dus daar moet je steeds, als dat verandert, moet je daar als team goed in mee blijven doen. Het gaat tot nu toe heel goed en dat is ook iets speciaals bij ons. En dat moeten we vooral blijven doen. Natuurlijk zijn er altijd wat tactische dingen. Maar we hebben zoveel kwaliteit in het elftal en zoveel goede voetballers. Dus we moeten doen wat we goed in zijn. Jij hebt natuurlijk gespeeld. Heeft dat nog speciale gevoelens op? Ja, natuurlijk blijft het altijd speciaal om tegen zijn oude club te spelen. Maar wat ik ook eerder heb gezegd, het is gewoon een wedstrijd zoals elke wedstrijd in de Eredivisie. En ja, dan moeten we ook gewoon voor 3 punten gaan. Ja, ben je ook niet meer geprikkeld omdat het je oude team is? Nou, ik wil elke wedstrijd laten zien. En hier ook. Morgen ook. Dus natuurlijk ben ik geprikkeld. Maar het is niet dat ik helemaal dat ik geen slaap daarover krijg. Dus ik kijk er voor uit. En ik denk dat het een mooie, leuke wedstrijd wordt.